De voorste lok heb ik losgelaten. Daarachter pak ik een strook haar en die verdeel ik in 5 strengen. Begin met de middelste 3. De linker gaat overeen, de rechter gaat overeen. Dan gaat de meest linker pluk ondereen overeen. En dan ook de meest rechter pluk ondereen overeen. Aan de linkerkant pak ik er een strookje bij en samen gaan ze er onderdoor en er overeen. Ook aan de rechterkant gaat er een pluk bij en die gaat ook er onderdoor en er overheen. De laatste pluk aan de voorkant, die haal ik langs het oor, die gaat er onderdoor en dan gaan ze samen er onderdoor en er overheen. Ook de voorste pluk verdeel ik in 5 strengen. Ik begin met de middelste 3. Links gaat overeen, rechts gaat overeen. Dan gaat de meest linker pluk ondereen en overeen. Datzelfde doe ik ook met de rechter pluk. Ondereen en overeen. Aan het einde gaat de pluk door middel van een topsyteel door het elastiek. De topsyteel gaat in het elastiekje, de pluk gaat erdoor en dan haal ik de topsyteel er doorheen. Het staartgedeelte krul ik met de krultang. Het elastiek verberg ik door wat plukken om het elastiek heen te doen en met de topsyteel er doorheen te halen. In de beschrijving zet ik de link waar je deze Pink Pewter haaraccessoire kan bestellen. Bedankt voor het kijken en veel plezier ermee!